Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er vraagtekens zijn gezet bij de handelswijze van het toerismebureau op Bonaire. Het toerismebureau op Bonaire zou jarenlang onverantwoorde financiële beloften hebben gedaan om luchtvaartmaatschappijen over te halen als vaste bestemming voor Bonaire op te nemen. Dat meldt de website Dossier Koninkrijksrelaties. Zonder dat daarvoor financiële dekking was, zijn er vergaande afspraken met luchtvaartmaatschappijen gemaakt. Alleen al in het geval van JetBlue zou de schade meer dan $4 miljoen bedragen. Tenminste, dat schrijft deze website, die ook aangeeft dat het College Financieel Toezicht in een gesprek met het openbaar lichaam heeft laten weten dat ze zich serieuze zorgen maken over ongedekte afspraken die door het toerismebureau zijn gemaakt. Dit wordt ongetwijfeld vervolgd. Straf voor aanvallen immigratieambtenaar. Gisteren stond Shaquan B. voor de rechter. Hij is een 20-jarige man en hij wordt aangeklaagd omdat hij op 13 oktober vorig jaar zich zou hebben schuldig gemaakt aan openbare geweldpleging op de luchthaven. Hij mishandelde 2 ambtenaren en dat kwam omdat hij een vraag wilde stellen en volgens eigen zeggen kreeg hij een grof antwoord terug van de immigratieambtenaar. Die zei dat hij terug in de rij moest en in plaats van dat te doen gaf hij die man een klap in het gezicht. En dat leidde tot meer geweld. Nou, de man moest voor de rechter verschijnen. Hij heeft gezegd dat hij zich spijt heeft voor de zaak. Maar hij is toch veroordeeld tot 6 maanden gevangenisstraf. Waarvan 4 voorwaardelijk, dus 2 onvoorwaardelijk. Er was 12 maanden celstraf geëist, waarvan 4 voorwaardelijk. Dus die straf is verlaagd. En er is een proeftijd van 3 jaar opgelegd. Man eist schadevergoeding van politie. Een zaak in de rechtbank gisteren waarbij een man 12.000 gulden schadevergoeding, immateriële schadevergoeding eist. Omdat hij volgens eigen zeggen met geweld is vastgepakt toen hij zou moeten worden gearresteerd. Dat gebeurde door het arrestatieteam. Volgens hem was het allemaal niet correct. Werd hij van iets beschuldigd dat hij niks gedaan heeft. Werd zijn zoon ook nog mishandeld. Zou de politie ook nog het videosysteem bij hem thuis hebben meegenomen en daarop de beelden hebben gewist. Allemaal reden voor hem om 12.000 gulden te eisen vanwege de gewelddadige aanhouding waarbij hij uiteindelijk op de grond op straat is gedrukt. Het is nog geen uitspraak in geweest en dat doet de rechter op 11 juli. 750 mensen bezochten de Chata Job Fair. Dat heeft Chata laten weten. Bij Zambiel afgelopen weekend kwamen er 750 mensen. Er waren meer dan 25 bedrijven aanwezig en die zoeken mensen omdat er veel werk op Curaçao is. Mensen die kwamen, die konden zich persoonlijk voorstellen aan potentiële werkgevers. Ze konden meer leren over de bedrijven en de carrière-mogelijkheden. En het was op die manier een manier om te zorgen dat er meer mensen in de hospitality sector gaan werken. Heel veel bedrijven deden mee. Avila, Boase, Marriott, maar ook Lions Dive, Papagayo, Tropial Inn, maar ook de University of the Dutch Caribbean, Swissport, Curaçao Airport Partners. Een hele lange lijst. En Pisas overhandigt nationaal voetbaltenue. Zoals bekend is minister-president Gilmar Pik Pisas aanwezig bij de CARICOM-bijeenkomst voor de minister-presidenten van Caribische landen. Die komen bijeen in Jamaica en minister-president Pik Pisas heeft al eerder in een speech aangegeven dat er meer moet worden samengewerkt tegen grensoverschrijdende criminaliteit in de Cariben. Maar hij had ook tijd om een voetbalshirt van de nationale selectie van Curaçao met erachterop de naam van de Jamaicaanse premier aan hem te overhandigen. Hij is namelijk tijdens deze conferentie benoemd tot voorzitter van de CARICOM voor het komende half jaar. En Jamaica en Curaçao ontmoeten elkaar ook nog bij de kwalificatiewedstrijden voor het WK volgend jaar. Dan zit Curaçao in een pool samen met Jamaica.
Straf voor posten, pakket cocaïne. Gisteren heeft de rechter uitspraak gedaan in een zaak waarbij een 56-jarige vrouw veroordeeld is omdat zij vorig jaar op 16 augustus een pakket met kleding, schoenen en accessoires naar Cyprus bracht. Dat moest naar Nederland worden verstuurd. Maar die kleding die was gedrenkt in de cocaïne. Dat is een manier om cocaïne te smokkelen. En in totaal ging het om 3 kilo. De vrouw was erg aangedaan door het feit dat zij hiervoor gepakt was. Ze zei ook dat ze niet wist dat er drugs in zat. Maar volgens telefoongesprekken zou dat wel bij haar geweten zijn, zou dat wel haar opzet zijn geweest en was ze ervan op de hoogte dat ze drugs ging smokkelen. Zelf ontkent ze dat. Er is een straf geëist van 24 maanden, waarvan 12 voorwaardelijk. Dus dat gaat om een heel jaar gevangenisstraf met een proeftijd van 3 jaar. En hoewel de advocaat van de vrouw zei dat de rechter rekening moest houden met het feit dat zij 5 kinderen heeft, heeft de rechter haar toch veroordeeld tot deze straf. Opnieuw grof afval bij Scherpenheuvel. Het is om gek van te worden. Elke keer wordt er weer grof afval gedumpt bij Scherpenheuvel. Nu weer een bank en dat is niet de eerste keer. Er worden echt grote materialen daar gedumpt langs de kant van de weg. En dat is raar omdat mensen dit nu ook gratis naar de vuilnisbaas kunnen brengen. Maar nu was er weer een complete set meubels langs de kant van de weg gedumpt. En buurtbewoners vragen iedereen om daarmee te stoppen en het vuilnis gewoon naar de vuilstortplaats te brengen. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De Arubaanse coalitie AVP en Futuro zit 100 dagen en daar is de premier van Aruba, Mike Eman, trots op. Hij kijkt terug op een mooie periode waarin veel is bereikt. Het is nog wel steeds zo dat de regering onvolledig is, omdat Mike de Mesa nog steeds niet benoemd is als minister. En dat is voor één van de problemen die de regering heeft meegemaakt. Daarnaast, zegt Mike Eman, heeft het team zich maximaal ingezet voor de Arubaanse bevolking. En dat betekent onder meer dat er veel gesproken is met vakbonden, het bedrijfsleven, de toerismesector, maatschappelijke organisaties en burgers. Volgens de premier staat het algemeen belang van Aruba centraal. En hij kijkt vooruit naar de resterende periode van deze regering, zijn derde kabinet al. Gewapende overval Sint Maarten. De politie van Sint Maarten laat weten dat ze bezig zijn met een onderzoek naar een overval op de Sunshine Supermarket. Daar kwam een onbekende man de zaak binnen en onder bedreiging van een vuurwapen eiste hij geld van de kassamedewerker. Hij ging uiteindelijk met $200 er vandoor. Maar de zaak is symbolisch voor het geweld op Sint Maarten. Als we kijken naar de persberichten die er vanuit het korps politie worden gestuurd, is het een reeks aan verschillende zaken. Meestal gerelateerd met vuurwapens en meestal met geweld. En daar wil Sint Maarten natuurlijk iets aan doen.
En deze strijd tegen wapengeweld is volgens de politie van Sint Maarten van het grootste belang. Iedereen wordt gevraagd om het vuurwapengeweld een halt toe te brengen. Natuurlijk, mensen die wapens bij zich hebben kunnen het inleveren. Maar er wordt ook gevraagd om mensen iets te laten zeggen als ze weten dat iemand zijn wapens gebruikt voor overvallen. Of dat er wapens zijn. See something, say something, save a life. Dat is de boodschap die de politie van Sint Maarten heeft voor de bevolking. En mensen kunnen bellen naar verschillende nummers om aangifte te doen. Dan is er voetbalnieuws, veel interesse voor Sontje Hansen, een geweldige speler van Curaçaose komaf die bij NEC afgelopen seizoen een goed seizoen heeft gedraaid. Het is altijd een genot om hem te zien spelen en hij wordt nu, er is nu interesse van onder meer Birmingham City, Middlesbrough en Leeds United in Engeland. En ook FC Kopenhagen, de Deense kampioen, heeft belangstelling getoond. Dus Hansen, die in 2023 transfervrij werd opgepikt door NEC van Ajax, die zal zeker de stap naar het buitenland maken. Dan hebben we weer een Curaçaose voetballer die het heel goed doet. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de president van Brazilië, Lula, die heeft tegen de president van Amerika, Donald Trump, gezegd dat de wereld geen keizer wil. Het gaat over, commotie, discussie om het netjes te zeggen, tussen de BRICS-heffingen en Amerika. BRICS is een combinatie van verschillende landen, waaronder onder meer Brazilië valt en ook China. En die hebben aangegeven dat er misschien wel meer heffingen naar Amerika worden gegeven. De handelstarieven, daarop heeft Trump gezegd dat dat tegen Amerika is. En elk land dat zich bij deze coalitie wil aansluiten, die zal gestraft worden door Amerika. Er wordt gedreigd met 100% heffingen en dergelijke. Het is een verbale strijd waarbij uiteindelijk Lula nu heeft gezegd dat Trump zich als een keizer probeert te gedragen, maar daar zit de wereld niet op te wachten. Er zijn ook andere landen die zich hebben uitgesproken, zoals het nieuwe lid Indonesië, Maleisië, zoals ik al eerder noemde, China is ook lid, Zuid-Afrika is lid. En dat zijn allemaal landen die gezamenlijk willen dat er minder handelstarieven komen. Maar zoals Lula, de president van Brazilië, zegt, als Trump heffingen invoert, kunnen wij dat ook. Wordt helaas waarschijnlijk ook nog verder vervolgd, met hopelijk niet zoveel geruzie. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. Dat blijven we doen, morgen bijvoorbeeld, en ik hoop dat u dan weer kijkt. Het allerbeste, tot ziens, dag.